Het kerkje is van Kuipers en het doet denken aan een Noors kerkje, dus een Scandinavisch type, een stavenkerk nemen ze dat. In het oude kerkje zelf wie vies te weinig plak en men heeft dus gekozen voor een uitbreiding, een ombouw. En de uitbreiding is west in 1960 en de monumentale status is komen in 1976, dus ik heb er wel degelijk bij. Het interieur, en daar zitten onder morgen de 14 kruiswegstaties van Eugène Heller, een Duitse kunstenaar uit de jaren 60. Zeer kostbaar, bronzen reliefs. Een kruiswegstatie bestaat meestal uit 14 of 15, dat ken ik. Hè. De 15e is de opstanding. Bestaat uit 14 afbeeldingen die te maken hebben met de lijdensweg, de kruisweg van Christus. Hè, dus de 14 momenten van die lijdensweg. Die zijn heel bijzonder, die worden in de Goeie Wieken, op Goeie Vreed, wordt er echt bij bidden. Een rondgang langs de staties. En die van Amelon, de orde, dat weer een afbeeldingen in een list, tekenen afbeeldingen in een list. En die zijn in 1960 vervangen door echt van historische kunstwaarde, door een Duitse kunstenaar Eugène Keller. Hele prachtige bronzen reliefs, die eigenlijk net uitkwamen op de donkere morgen, want er moet een mooie lichte achtergrond wezen. Maar ja, misschien is dat in de toekomst nog wel weer mogelijk. Ja, dat helpt dan weer mogelijkheid. Maar misschien is dat helemaal verwrongen in de hitte. Ja, het dak is instorten en dat heeft natuurlijk alles meegenomen wat op de morgen ziet. Dus er is ook puin en alles opkomen. Dus ik ben bang dat er heel weinig van oer is. Wat voor kostbaarheden ben je nog wel bewaren? In de kluis daar ziet wat vaatwerk. Dat zijn kelken, monstrans, de wierooksvet. En onder oren ook een hele mooie kelk die toch kardinaal de Jong schonken is. En die hoofdzakelijk gebruikt wordt bij grote feesten en oorvieringen. Dat is gelukkig bewaard. Kardinaal de Jong, kun je kwart wat die voor een belangrijke rol spelen bij deze kerken? Kardinaal de Jong, Johannes de Jong, dat is echt zoals wij dat nemen, een parochiezoon van Ameland. Die als jonge jongen der waarjongen is en studeert, het voor priesterwijd is, professor op het seminarie West is, bisschop worden, kardinaal worden. En ja, dat is echt de trots van Ameland. De kerk leidt ook aan de kardinaal de Jong weg, die is letterlijk naar hem neemt. Er is naast de kerk ook nog een hele mooie bidstoel van kardinaal de Jong. Gelukkig ook bewaren bleun. Nee, het is wel een man die de trots van Ameland. Dus foto's die binnen nog bewaren? Ja, dit is een deel van het fotoarchief wat het laatste hier gelukkig weer opgebouwd is. En wat sparren is, dat lag in de wenkamer van de pastorie. Daar wie ik al mee bezig om daar een fotoboek van te maken. Hè. In zuurvrije hoesjes enzovoort. Maar we showen hier foto's van de oude kerken, dus net deze, die het nou verbrand is, maar van de oude kerken aan de Ballemerweg. En van deze kerken de eerste foto's van de bouw. En die dateren uit ongeveer 1890. Jouw wind waren naar je toeristische gids van de kerken, hè? Dat is correct. De tekst die we eigenlijk al clear. Een paar weken geleden hebben we een hele rondleiding maken door de kerk heen en alle dingen die we sjoggen op een volgorde zetten en beschreven. En de foto's die zo'n dus hellen we uit het beschikbare materiaal. Maar ja. Dat hoeft niet meer. Maar het is natuurlijk net voort. Het jouwt nou ik wel weer een mooi beeld van hoe het wie. En misschien kunnen we het weer broeken. Kan men het ter weer broeken bij de volgende opbouwfase. Die Ruten, is daar nog iets mee te doen? Als dit steken valt, dan is het natuurlijk helemaal kapot. En bij een restauratie moet je erom denken dat een groot deel die stikjes weer ook nog kennen, maar dan komt er wel meer leer in. Maar zal dat bezocht worden, maar die splinters? Ja, het is denk ik wel de bedoeling dat proberen we het om zo vol mogelijk de materialen weer bij elkaar te zetten. Dus het wordt wel puzzelen. Dit schilderij wat hier nou verbaat is dat nou miljoen worden of niet? Nee. Het heeft natuurlijk wel een bepaalde waarde. Maar als men praat over 1 miljoen, dan is dat volkomen onterecht. Want
Daar zou ik de parochie denk ik het nooit voor haar willen, want je kan dat echt net verzekeren. Het is en bloot emotioneel, je krijgt net van je netvlies al. Het is een regelrechte ramp. Ik ben gedoopt, een aantal jaren heb ik daar wennen vroeger op Ameland in mijn jeugd. Het docht heel zeer.